De Neurocare Center Suriname heeft gisteravond in verband met World Stroke Day, die op 29 oktober valt, een informatieavond georganiseerd. Het thema was de recente ontwikkelingen binnen de vasculaire neurologie. Met vasculaire neurologie wordt bedoeld alle aandoeningen van het centrale zenuwstelsel. De meest voorkomende aandoening is een beroerte. Volgens Shalini Bundi, zij is neuroloog in opleiding, worden na een beroerte maatregelen getroffen om te voorkomen dat er complicaties optreden. De vasculaire risicofactoren, dat is bekend, dat zijn daarbij hebben we de twee groepen, de behandelbare en de niet behandelbare vasculaire risicofactoren. Al met al kan worden gesteld dat eigenlijk aanpak van de vasculaire risicofactoren al zorgt voor een hele belangrijke risicoreductie op het krijgen van een recidief dia of herseninfarct in vergelijking met alleen de medicamenteuze profilaxe of het doen van een interventie. Warisha Kunda, neuroloog van het AZP, zegt dat een Neuro High Care Stroke Unit ervoor zorgt dat er minder sterfte of invaliditeit is ten gevolge van een beroerte. Revalidatiearts Milton Pelgrim benadrukt dat binnen 24 uur na het krijgen van een beroerte begonnen moet worden met de revalidatie. Dat vermindert de kans op complicaties of overlijden. Als je binnen de window period, en dat is binnen 4,5 uur, als je je aanmeldt op een spoedeisende hulp waar het getromboliseerd wordt, dan kun je getromboliseerd worden en heb je of heeft een CVA-patiënt daar baat bij. Dat is ook allemaal uitgezocht. Dat hoef je niet nog eens een keer hier uit te zoeken. En het allerbelangrijkste is wat we moeten realiseren nu aan 2018, is dat CVA een spoedgeval is. Maar als je dat roept als medicus, paramedicus, dan is de vraag van ja, is er bewezen voor kans van vroege mobilisatie? Maakt het uit als je binnen 24 uur gaat mobiliseren of binnen 48 uur? Jullie zijn bekend met de piramide van Bewijs. Dat hoe hoger je ladder komt, en dan gaat het met name om trials, randomized control trials, systematische, hoe sterker het bewijs. Revalidatiearts Milton Pelgrim en daarvoor neuroloog Warisha Kundan. Zij spraken gisteravond op een informatieavond in het kader van World Stroke Day, die op 29 oktober wordt herdacht. De avond is gehouden in het auditorium van het MDBC-gebouw.